Durante o último ano, Valero está hopi conocí para uma campanha que está recaudar hopi fondo para Rode Kruis Aruba. E aqui não está para exceção. E durante luna largo, todos não estava tem gasolina a aportar para que por llegar uma suma bonita para por donar Rode Kruis. Sí, eso está correcto. Aquí nos hace campaña de 1 de octubre, de 31 de octubre. E ahora que nós está começo de novembro, nós decidimos imediatamente fazer entrega de cheque para sobre mês mais, danke na a porta de Aruba, que a passa e a tank na 9 diferentes estações de Valero que tem aqui na nossa isla, nós a lograr recaudar a soma de 140 mil para Rode Kruis Aruba. Sim, nós está muito contente e queremos Rode Kruis também está sumamente contente. Nós a começar a campanha em 2007, então nós temos vários anos que estamos trabalhando, tour ano estava para Rode Kruis, ano nós a split, nós a doen met Gele Kruis também, mas em princípio essa aqui é a nossa campanha para Rode Kruis e nós não temos fecha ainda que nós sabemos que esse aqui é o último ano. Nós sabemos que Rode Kruis está fazendo bom trabalho dentro da comunidade, então a nós como Valero que ajuda o povo de Aruba, então nós está agora aqui, nós está seguindo com a nossa campanha. Sim, essa é a verdade, nós está ativo agora de maneira terminal, então nós está em uma versão mais chiquita, mas ainda nós queremos presença dentro da comunidade de Aruba e onde que nós por ajuda, nós está ajuda, nós temos programa anual, maneira por exemplo, a campanha que nós temos para Rode Kruis Aruba, que é o único sempre a dar um bom resultado e nós saco Rode Kruis como fundação, está fazendo bom uso de fundo, então nós está seguindo com esse e banda de esse, nós temos Aruba Way Foundation, que também nós está seguindo ativo com a comunidade para assim onde a nós como companhia por ajuda e está bom vizinho, nós lo fazemos seguro. Mijn naam is Michel Lahey, ik ben directeur van het Rode Kruis. En wij zijn een vrijwilligersorganisatie en op dit moment hebben we 200 vrijwilligers in de leeftijdscategorie van 13 tot 70 jaar. En die mensen hebben één ding gemeen, die willen graag andere mensen helpen. Nou ja, het initiatief is natuurlijk geweldig. Hè? Zoals u weet, de Rode Kruis Aruba heeft natuurlijk ook gewoon steun nodig van bedrijven en particulieren om hun werk te kunnen doen. We krijgen geen overheidssubsidie. En dus dit soort bedragen maken het mogelijk om een organisatie op professionele wijze te runnen en te organiseren. Zodanig dat onze vrijwilligers natuurlijk gekleed zijn, maar ook getraind zijn in het werk wat ze moeten doen. Het zit zeker in de begroting van het hele jaar. Het is natuurlijk een substantieel bedrag voor het Rode Kruis. Waarmee wij bijvoorbeeld het pand waar we hierin staan, dat is eigenlijk een opvangpand, deels kunnen bekostigen. We hebben dit jaar al meer dan 300 overnachtingen gehad hier van mensen die even tijdelijk dakloos zijn geworden. Daarnaast zijn er 200 mensen die al dit jaar bij het Rode Kruis zijn geweest voor sociale hulp. Dat kan hulp zijn omdat er geen eten meer is, of omdat er kleding nodig is, of omdat er matrassen nodig zijn. En dan kijken wij of de situatie zodanig is dat mensen hulp kunnen krijgen van het Rode Kruis. Maar naast die acties die we eigenlijk al het hele jaar door doen. Het Rode Kruis is op drie gebieden actief op Aruba. In de rampenpreventie, in de eerste hulp. We geven veel eerste hulpcursussen. En in de sociale hulp. En willen we toch ook het komende jaar nog wat extra doen. En we willen toch nog meer naar de barrio's toe en nog meer naar de mensen toe gaan. We zijn een plan aan het ontwikkelen om zo'n 200 volwassenen te informeren over climate change en de effecten die dat kan hebben op Aruba. We willen over 400 kinderen volgend jaar een dagcursus aanbieden van eerste hulp, speciaal voor kinderen. En we willen over 500 ouderen, en dan denken we aan de 60-plussers, een eerste hulp voor ouderen aanbieden in samenwerking met ouderenorganisaties. Ja, dat kunnen we doen omdat we natuurlijk die financiële support hebben. Je moet toch je materialen inkopen, dat komt over het algemeen uit Nederland of uit Amerika. Of we moeten lokaal dingen verwerven. Ja, en dan heb je dit soort bedragen wel nodig om dat te kunnen doen.